Het Certification D-project probeert betere producten voor mensen met dementie te maken. Hoe doen ze dat? Door enerzijds een certificeringsproces op te zetten en een kwaliteitslabel aan dat certificeringsproces te koppelen. Het heeft twee doelen. Enerzijds de mensen met dementie en hun familie duidelijk te maken wat kan je nu op de markt vinden dat geschikt is voor jou of voor je familielid. En anderzijds door bedrijven eigenlijk richtlijnen te gaan geven om betere producten voor mensen met dementie te gaan ontwerpen. De reden waarom wij participeren aan een project als Certification D is omdat wij voorop stellen om personen met dementie zo lang mogelijk op een kwaliteitsvolle manier thuis te laten wonen. Dat doen wij door geïntegreerde zorg aan te bieden aan deze personen en hun mantelzorgers. En alle producten, hulpmiddelen die daaraan bijdragen, vormen zeker een meerwaarde. I think a certificate for products for people living with dementia needs to exist because it's a complex area. Dementia affects people really differently. So there needs to be some principles and guidelines that a product's gone through so that it can have this stamp on it. I think it will help families be able to trust that a product's gone through all this process. And it's important for me as a design studio because I care about excellence and considerate and care in design. Het Living Lab van België bevindt zich in verschillende locaties. In deze locaties gaan we producten testen voor mensen met dementie. Mensen met dementie zijn de eindgebruikers en daarom is het heel belangrijk om hen te betrekken in het hele proces. Certification D gaat voor impact. Als we binnen een aantal jaren betere producten op de markt kunnen zien die ervoor zorgen dat mensen met dementie een aangenamere tijd zullen hebben, dan is de missie van Certification D geslaagd.